Ik ga doof meer dus 4:15. Lekker slapen. Kom je te Tamara maand. Iemand Tamara on Friday. Te veel vrije dagen hier in dit land. Vakang. Huh? Dus gewoon je lekker economie neer. Om een groep. Dus nog een week. En in septak tenas niet die Tamara. Te lukut lek Tamara maand. Dan make me buy alamisani. Mine dan make me sap van me chamisan. Ook kan me buy alamisan poti. Omdat me septak Tamara maand. En nog een week ne opo. No was niet wenkrine op Tamara. Zie? Nou wenk de mij soru blaka man. Tak te de man tap ala de wenkrita. Ino si te de man tap ala de wenkrita. Ho je go wenkritapu. Goso wenkritapu. Goso wenkritapu. Goso wenkritapu. Dus de ma regering afees no mag vier de economie het draai gewoon godoro. Dat no mag. Mine tak de man mag vier den feest. Ne mag vier den feest. Maar foto mag op mag go bij u grond to vrij. Mag go bij u san vrij wenkrita. Dus om een groep. Pep me de zeker black. Hey, alibij ja akondre ja tof boy. Akondre ja tof mina next nanga asnesi gemeenschap. Mina next nanga de man. Isabito. Na jawel libi mina next nanga uno koshim lekker asestu. Maar tanga nu des ni yes des ni se bar mina foto. Ala dat mete ito mek na peso so snesi de. Chinese vrije dag. Het is een Chinese vrije dag morgen. Mina next nanga de Chinese. Maar zo men vrije. Say de man. Hoe wil lama her economie wa her day? Huh? Ik bedoel, verstaan de man die shara. Ik bedoel, bribiare. Huh? Mi ef mita fu mi par ala den free. Ala we fear one day no more. No amana dija. No amana dija tama. No me. Ala de fucking day me puru goro konyo. Kaula Friday wani. Ministry de hoor wang. Onafhankelijk schrijf ik aan puru man. Dat we hoor de laatste one van jari. No a cash of vier, maar kondre draai. If na me, a cash mag vier, maar a economie het draai. Brede lever, a weye oppo. No kondre net tapu. Ka furma unu. Hoe de man se lama economie wa herdei. Zomaar gwalu Holland. Holland de de vier, koning en dag na de maar die kondre draai. Jawa oa play falk. We lama her kondre. Ja. Hey, echt er voor stromische zere. Pour ala de Friday. Wat waaral? Giwa maar like me. Me no aan Friday. Ik werk niet voor lanti. Nu even lama herkondre. Pe me kwa moni Tamara. Mi no man. Mi wakti komite satra. Mi no wakti. Ala de mi wan suku moni. Opa fucking foto mex ma suku moni. You know man gims ma rokoto. Das me go suke moni. Maar no lama kom kondre. A feest mag vier. A Chinese dag mag vier. Maar kondre mag draaien. Mita kwan san verkeerd. Uno mag gwa woyo go bij usan. A woyo be mag oppo gewoon. A Chinese dag maar we gwa woyo gewoon. Go bij usan. Uma gwa. Kutak iwa gwa sungye go bij usan. Ima gwa sungye gewoon. Yeto. Hey. Mensen bye zware. Ekte. Ik groet iedereen hoor. Eril Gio. Te big up here. Mevrouw Roma's, jij ook. Ik groet iedereen. Eril Gio, mevrouw Roma's, Jenny Cleo. Dat groet iedereen. Jenny, ben je er nog? Kom, Luku. Mevrouw Jenny Cleo, ben je er nog? Meneer Wan van Sang. Hey, te big up, meneer Wan van Sang. Je ook twee, hè. Hey, P. Hey, Petjo. Patrick Jubitana, te big up here, P. P. De Albitro, familie Albitro, Duisburglaan, Almere, Albisketchen, uteku big up drapen. Hey, mevrouw Jenny Cleo, ja man, teki big up. Ja man. Ja, je bent er, ja. Eril Gio. Orga. Ja toch, big up, mi brada.
Luku, ane go tak de mane vier feest na unu. Mine, luke, mwan me shit dat toe. Mine spannend dat if de mannen van 4 in juli na unu. Ik heb niets te maken met die mannen. Maar mi abe oru voor no lama economie voor akondre. No lameng. Ino kan lameng tok mi brada to. Ano alame roko gilanti. De trama to even foto, even zolang een foto na opo. De mana ina foto. Tijdens de foto epo de mij hustle, mij serde, sani mij doet disi, mij doet dati. Ja to. Je kiru. Maar je reizen. Maar je tapayer economie. No een groep na dija. No een man ook aan dija. Ade wet man chow konja. Hij is toch groep sakata kap dija dat de ingi wat ami to commit de manja. Maar no, if de height is begin sukwan dija. If de height is etam sa 40, 50 jaar ja. Dan moet sukwan de toe. Zij denki. If de brashong etam sa 40, 50, 60 jaar ja. Dan moet sukwan de toe. Mina tak asje arke boom. Dus nisi mag vierde visjaren, maar economie moest draaien door. Winkri moest oppo. A bedrijvigheid moest de. Iman move, iman hustle, iman. Is dat toch? Mina tak de man mag vierde vis, maar je lama herkondre men. Im luko in jullie me betaken to in jullie me betaken dawa dal ino kan tak mi racistis. Want in jullie me takasem sandis toe. In jullie me takasem sandis toe. Dag der Hindistana mi taketu. Adif desnisi me taketu. Di alama no amana deja. Ko fir one day no. U mek one day. Me tak alama fir one day. Da. Yato. Mensen bye bye swai swere. Para fa me stress fam no mangos kumi monita marathon. Ekto. Seriso. Dat de blakama dat tamaru sa golong na desnisi di. Wan na souli bilong. Ishi de mij kon 4 face aan uno. Ishi de mij 4 face aan uno. Maar alla face voor de ma we longo. We longo. We longo. We longo. Greedy. Ka greedy beast. Mensen bye bye swai swere. Ik groet iedereen. I talk. Zijn er religio? Wat weet man die? Weet man no. If de weet man bij de jijte, de weet man bij afwan die. If de weet man no bij gwe. If de weet man bij tak niet maar blij voor hier in Suriname. Kutak de weet man bij door 100 dusons maja no de. De weet man schrijf bo afwan die no de. I talk terry. Ja man. De weet man schrijf bo afwan die. Say de ku mek wan die no mono. Ku ne tap kondre her di. Luku ja te kerse kong. Unu elama her economy. Maar na Holland de wenkre opo. Dus. Ide man jij de sandboy. Ide man jij dus gewoon de mij vernietigen. De man sabu de man next voor doen na kondre ja boy. Uliba kondre gide progressive man. Masa kan dra kondre. Uliba kondre gide man. Mine stress. Man no kanto. So me Friday. Mi bre a kondre ja bijna 15 Friday, no? Bijna 15 Friday. Me begin in januari. Me begin na januari. In januari no een Friday ba. De kom vanaf 1 januari kom ik 31 december. Loma her jari kon de show me Friday wabi. Mi bre januari wa Friday. Mi bre dit no Februari na moro de ma pour di Februari. De ma pour di Februari. Da ja da maart april dat de kerk wij kom. Een goede vrijdag na de so die dat die. De kom van no in juli. Osama Kadi, Maron Day, Snace Day, Japanese Day, Cargo, da we da luku tramu da wabuan baka 25 november. Da baka 25 november da december. Je lacht mevrouw Jenny Kleu. Mevrouw Jenny Kleu, wat de rest de waarheid. Jullie lachen, maar laat iemand het ontkennen. No. Me kwam me ontkennen. No. Je lacht mevrouw Jenny Kleu, maar het is de waarheid. En dan kan bijna 15 dagen. 15 dagen per economie het tapu helemaal. En dan kan toch in januari a economie het tapu. Alla de kerk die de vrede,
een goede vrijdag, stille zaterdag na de Sosanti, Condre Lam. Dan heb je die Jabakamaron, die Samaka, this day in juli, Japanese day, Condre Lam. Dan je go baka. Jezus jongen. Het kan niet man. Hoe de eerlijk man. Dat mij tak zo'n kleine economie. Dat je tap zo'n kleine economie. Je zo'n kleine economie in tent draaien go door het to. Hoor een machine draaien. Ik groet iedereen hoor. Dag mevrouw Jenny Cleo. Koning der journalisten. Kies de journalist mooi. Meneer Saar de journalist. Kies de mooi. Kies zo mooi. Zo mooi, dat staat niet achter jullie. Jullie zijn vergeten doen bij actie meneer Bouters de vragen. Zijn jullie vergeten. Nu zijn jullie bang om Chan die vragen te stellen. Dan gaan jullie naar die zwakke schakel Brunswijk. En dat je vinden man op de schoen. Look met takemba kamine vrede. En dat hoe vinden man. Dan gaan jullie naar OAS. Europese Unie, de Amerikanen. Alle de pers wil longo. Kijk hoe de VP van Suriname met ons praat. Hij bedreigt de journalisten hier. Als mietjes maken jullie. Als homo's en dingen maken jullie. Jullie journalisten van Suriname, ik sta niet achter jullie. Kies mooi. Kies mooi. Dat aan mij boku zo. Kies mooi. Kies, ja, pagwa deed is je pagwa ook toen aan vrijdag. Alla man. Al den defu na las. Adef den blaka man na las. Adef den Hindustani na las. Adef den Snesi na las. Na lekwan las gi afolok. Je kiru. Uno wan den day dat moro. Dadelijk de heitos kwan day na den barasho luku. If de metan commit 50, 60, 70 jaar ja. Luku if de man os kwan day dadelijk. Kwan de mapche enter gered jagba. E guaskoro. E moksi na nga unu. E demindri unu. Misschien domkop jaren, maar zo domkop minus je te draaien kondreren. Hoor? Is de journalist mooi. VP. Mano Abob. Mano Abob VP. Maar in a disimi dai anu. Ik ben spitting even si VP. Want na ina shitak na yun nga bouters na de sem wurit vraag de mij aksu. Maar santo ki de man ma aksi de vraag dat hij. De bij Frede Chan. De journalist. Dus kisi maas mooi. Die man heeft gelijk dat hij zo tot je heeft gesproken, meneer of mevrouw. Kies mooi. Ik sta niet achter je. Ik verdedig je niet. Kies je mooi. Ga Chan die vragen stellen. Nou. Jullie zijn bang wanneer jullie voor Chan zitten. Je poep in je broek wanneer je voor Chan zit. PP, kies je mooi. Kies je mooi. Na Samson is de na Samson sa de bedwang about zo. De chakonu na you. Dat de lip Chan vrij. Buiten schot. Kies mooi. Ik sta niet achter je journalist. Maar kies mooi. Want iedereen je go na zwakke schakel. Want mijn maar actie Chana vraagt ja. De je Chana go meneer Brunswijk. VP you have to help yourself. Ik ben thank you. Dat de mo try. De mo tetsi. He says itak je go ki president. Sam betegi nog doe. Mi betegi nog doe. Dan gewoon. De VP. En is je? En dan via PS-sponsor alle de man vali aan. Via PS-sponsor Benny Miranda val. Im lukum van Benny Miranda val abob aan. Mina tak amano mag val abob aan. Dat mina. Maar im lukum na constant abob. Constant. Amai next fu via P ek bopo uit bij. Mi sap tak Benny Miranda teke ondro nyandra. Pe mi bekande so tu lek via P. Lek Benny Miranda. Fight abob constant gi via P. Ik kan het ook doen ta. Mi bekande doen toe. Ik kost Abob constant give VAP. Abob. En im luku sens VP tak ego gi president. Benny Miranda hit. Ama step up en attack. Na constant aan mij attack Abob. Constant aan mij attack Abob. Sens VP tak VP mi be wank you. Tak no do. Mi be wank you tak VP mi no later. Mi be wank you tak de VP. Libisani. Konfi kon tapa achtergrond bakadei de VP kon relax. Defi kon je volk say go say kong. Maar zolang hij def tak jogo potisref in a battle na de man die stok VP. Ishi? A hat VAP tak de man tak itak je go gi president. Ano had de NDP'ers. Im luku na de VAP'ers a hati. Die tak je go gi presidentschap. Ano had de NDP'ers. NDP wrong di NDP. Sa NDP tak me gi presidentschap. Me gi parlementsvoorzitter. A you know be wani. Ilongwa VAP.
Dus en hij had de NDP'ers tak je gogi presidentschap. Maar hij had een groep. En dat na de VAP'ers, hij had ding. Maar VP is koro. Maar toch in een lees puro man VP man. Alla de konisma om je heen. Look om je kon smaf adek. Mama una wenka man. Una wenka man. De adviseurs van me una wenka man. VP heeft na me toch. Mi botei tak. Mi betei you to tak VP no. Kon tapa achtergrond. Defi gewoon. Zijn despeta figo mek declaradero kogi. Zolang je otaki tak yo gogi presidentschap to. Im luku. Sinds adedi tak yo gogi presidentschap. Dirak Benny Miranda bigi ataki. Mine John Pogi, one man or abob. Mami me be wank you. Is she? Is she? En is she? Is she tak VP? Mine fighty VP. Manasa manga is dood tak met sorry. Tak de mo lock uit. De journalist fusrana e lock you uit. Vooral van je na VP no dat. Im luku na so lock de me lock you uit. Wan be wan ko ina wagi fi tok de me ontken man wan ko ini wagi da mi be de drape. Fesa assembly ko bo tok de me ontken. Mi shi mi be knap drape. U go farfas de kabil de to. Mi ek was daar. A camera no kan tek moro sami aiteki. Be itrusik ka ede go ina wagi famang. Dat no eerste uitlokking. Luku no. De man lokkie uit baka. Ite afro ik praat. Mensen, sama schrijf dan, sama tegen vrouw Ivo voor smita pa live. Wans ma kan schrijven, gime. Sa VP tegen journalist. Kan iemand het voor me schrijven? Sa VP tegen a journalist. Wans ma kan schrijven, sang gime. AUB. Sa VP tegen a journalist. Sa VP tegen a journalist, mensen. Hoe gime Ivo nou? AUB, man. Sa VP tegen a journalist, jongen. Ik praat niet tot je. Hey, Sam la foto. Me la fasan in barika kisi mas mooi. Kisi mooi. Ik praat niet tot je. Praat niet. Journalist, kisi mooi. Is dat zeiden met taka kisi mooi. Die meneer Bouters zo best doen drapen. Elke dag waren jullie een last voor die man. Jullie journalisten. Toen Bouters daar zat, waren ik praat niet. Kisi mooi. Die meneer Bouters zo best doen drapen. Jullie journalisten waren als een last de hele dag op die man. Nu zet Chan, nu zijn jullie bang dat we gaan naar zwakke schakel in de regering van man. Abob, dat we treffen VP. Dat ook is VP, dat de VP tak onbeschofd naar UNO. Dat we longwa OAS, Mensenrechten, Europese Unie, de Amerikaan. Alles het pres weer longo. We go geklachtelijk meisjes. Kisu mooi. Kisu mooi. Ga Chan die vragen stellen. Ga na. Ga. En je weet dat je VP aan het uitlokken. VP dan lokt de mij lokje uit. Voor de mogen gebruiken de Sandici tijdens een campagne tegen jou. Dan kijk hoe hij met ons praat. Dan lokt de mij lokje uit VP. Dat alle de Sandis de mogen gebruiken tegen jou bakken op weg naar de verkiezing. Luku. Alle de Sandis de mogen draaien op social media bakken. Alle de Sandis de mogen gebruiken tegen jou VP. Alla de Sandis de mogen gebruiken tegen je, dan lok de journalist en lok je uit. Maar VP, alla de score man drapen se you. De man man sorry tak no mek de man lok je uit kill. De virus tak no piki ding. Je gog je een positie to, de nederig. Want je gog je een positie, amore tof positie na kondre, de nederig papa. No op de man drapen. Mensen bye bye. Une barama man. Une barama. Oké. Ik groet iedereen. Tide me wake woyo. Tide me wake woyo da mo soriere. Te me tak abuba di sito. Tide me go do misani woyo. Me wake buba me go do misani na woyo. Go sit misani me waka kong. Wan blaka man obar gimi en de man say Coach Jan make de man go dat si young wat. Ama no betak next. Ama lur di mip sa da man bigi barsan no. En de blaka man en de man say Coach Jan make de man go dat si young. De man say ama bara sampsa. Tili isi gimi. Mami na mi ame itaki. Utawan fasi ere. Utawan fasi. Sei do utawan fasi.
Sei do tanso. Ishi mi piki mi man. Ishi mi piki. Ishi mi piki. Yes do ina woyo pe bakru es do. Ishi mi es do ina woyo hustle. Ishi mi es do ina woyo e hustle. Mi. Os do ina woyo dat ser sani. Wan woyo pe bakru na nga takru sande. Nim luki eri kafe sigers den takru sani na woyo mi man. Oit ishi di dada knap in a woyo. A cutting chobo woyo dat go ser mi sani. Mi man. Ye de sinero ko boy. If je jarusu mi man, lip mi. Omdat smane kayu. Lein ne harspangi. Je jarusu. Uplag na jarusu meshi. Want dat sang. Isap say de mek de mij jarusu. Te bepaalde Hollands makong. Dat is manos a pewe knapu. Dat was dan dat da endo do. Da herdi de ma muse sorde mata. If na dat emeki jarusu. Ano miere. If na dat meki jarusu to. Mi man me begiera mi mare. Ja to wat bepaalde me ko sukudra pe smaf Amerikan e kon. Tak pe da nga do de knapu. Da bepaalde me soort man isabit if na sandat en mek yo jarusu. Mi man nyami marchere. Nyami marchere mi bradere. No lel. Knap ina woyo knap nanga den bakru nanga de yorka knap ina woyo hustle godor. Ina staki eri koula pululu gerswaf de yorka ina woyo. Ina falok tak eri pululu gerswaf de katakrusan ina woyo. Mi dada go knap in a woyo serna hustle. Me kwa crazy boy. Kan du den me liba kaula fanya libi saya libi no mi man. Zdo ina woyo ere. Zdo ina woyo fi drape mindri takrusan pe we wisu sere fishi me kono mindri. We wisi mine ko mindri. Fuko po takrusan gimi. Daarom chane pina ino se pim knap hustle. Ina woyo, ina ka woyo im knap hustle. Ka vriendje. Knap na den bakru fi drape. Knap na den bakru fi drape. Knap mi na go me mek RBT kos kopairi koula gang drape panyere. E fi lul. Me mek RBT kos trapair gang drape brokere. E fi lul tak mi mato. Me sorry tak mu de mate me mek endi RBT skopu ma pa one by one drapair reiguere. E fi lul. Yere? De rustak yere mi ma yere. De rustak. Hos seri ma pampa marwan of saya seri san rustak yere. Yeshi ye seri marwan eshi mine lelita. Of ege wurak. Tak mine bayayu. Mine bay na wan ma pampa san na blay. Chobo shot mang. Kaulov nangra finga blaka fisti. Isribi ni ma oso. Lekwan las ide ni ma oso. Ina firi mi mang. Ye barsan ki mi de yete ni ma oso bay. You na ini ma oseta, leave me boy. Leave me alone. Biji man. Mensen bye swai. Want de ook persoonlijk. Ik groet iedereen hoor. Op zo'n sweet netty. Ik groet iedereen. Fuck amane hakmat. Na mane hakmat messi jayong. Mane hakmat na yuta. Namane hakmat messi jayong. Namane hakmat ay. Uru project maere. Say sa ayan. Ego tak ayan. Ja man. Orsito. Say sawin. Dadakrut idarin. Me baralas mo o diarop. So aswit net yara. Warfall. Dalek affollow ko de gangster. Nuno de arageren is na gangster gi affollow. Maar dalek affollow ko de gangster. Affollow ke de one die. In de 5 jaren dat we de gangster. 25 Mei we gonna kick some ass. Bye swai. We gonna kick some ass. 25 seikong. 25 Mei. We gonna kick some ass. Ik moet gewoon kawetschrift unomatek boeien naar assembly, maar jullie zijn naar school gegaan. Zo sheng. Dan ben je tak over de, mina sa pemen begin aan regeren dan. Corruptie assembly gebouw. Scootpost. Karkong. Wajo bijna 100 miljoen of om in de maal met kawoyo drapa para passi. Jezus. Fufura aan de keri. Pline fadong. Kik drugs. Na bouterse regerings doen.
Na Bouterse regering doet dat aan. No umo voor tapu. Iedereen is Bouterse, is Bouterse, is Bouterse. Daarom scheten jullie niet. En is jammer de verre stuk. En mij chillang en vroeg in gezin. Dat jij wat toe hypocriet. Ja, is mijn pres geweest. Is mijn pres. Maar jullie zijn Judas hoor. Zij doen Judas zo. Zij doen Judas zo. Oeplik misje masa kusama men. Oeplik masa kusama men. Tak imgwe. Imgwe. Je pino gwe. Pak ma verneder meneer Bouterse op FB toch. Nou, als een man dat hij. Nami mang. Zij doen Judas zo. Zij zijn Judas-achtige gedrag voor. Mina maar Judas zo man. Mina maar Judas zo boy. Je brok meneer Bouterse. Nu je bar amana na semlek bordu. Di bordu baboro meneer Bouterse. Sa bordu taki. Namiji. Masuka je pilati. Ate say bar namiji. De kel denen baka. De kele follow maar dat je tak, hey, shit. Mi me kwa mistake. Akel sabe ka or mi baka. Ishita bordu. Ishita. Ikara kel ne lati. Ade sa man belly die before jaren. Bibelijk 1 jaar of 2 jaar geleden. Dat man belly to versteren to. Vanaf het tijd dat mi before denk je ook ba. Dat hey, wansane go bo na amandisi. 6 die bordu before jaren die bouta bel bordu to na adin. O me man bel bordu to. Vanaf adi dat mi shitak hey. Er is iets mis met deze man. En het is gebleken. Isukaye pilati. Isukaye pidamano damakti. Soy. Uya puserefi kadu dex maneli supuru. Kadu dex maneli. Uya isukaye pilati. Jullie zijn verraders. No, dat zijn man dat hey, nami mang. Hij is Bouterse. Judas. O Judas yare. Jesus jongo. Ama cara manelati. Grill gyo ilis mi puro to. Grill gyo ilis puro pem de to. Ate sa mawasukaya pi. Masukaya pi dakel na dela maktimor da mastak hey. De piranha lot mi. En luku sa de piranha doang amang. Isi de artikel sa de manak podgama to. Criminele organisatie, drugs, disi, dati, kiri. De mo schakel je uit. Als je stengt de mensen daarmee. Amana mi je, luku, mo bel mi je, o bel mi. Nam gos do nam luku tak, hey. Wasan neklop ja. En het is gebleken. Zie, via pijapa matro, zie. Ama sukaye pilati. De meeste van de sukaye pilati. O, me heeft me kan karo meneng. VP schrijft toe. VP, api ano las VP karbouta neng. U sukaye pilati. We go sukaye pidama. Ik ben klaar mee, boy. Dus doe ik babro kamang. Dan we bouta no. U libi bouta met rust. En NDP moest potwa malek Kim Jong-un. Dat NDP moest doen. Moest potwa malek Putin. Kim Jong-un. Ne lulululul na nga stadsbudget. We fuck you up direct. You want fura kondre to. So ama u afanu do jay na kondre. So lang we godoro na nga de nep profil di man. Disi want de mas na nep profil man. De mas ano real. U plakis tak. De boys chatak krusan boy. U me fir na mis chintak de mas na nga takrusan de mas eroko. If je de artikel tapa maneng. De artikel dat de scout en de scout schrijft epote. Met tak des mine tak artikel sa Facebook epoti. Met tak artikel sa de scout epoti. Moord, drugscriminele bende. Alla soort artikel de man akpot gaman. Mine tak Facebook artikel ere. Met tak sa de scout poti. Sa openbaar ministerie poti. En het openbaar ministerie poten dat want ik de mij suki. Mine faita man. Maar je pisa de man sukuto. De man sukela. Mi follow ka erkin of them boy.
Mi vola ka her kino. Mi vola ka her kino. A her film de mi follow. Mi follow kuno. Hoe zo? Bouta neji. De no in a film. Ma seki. Londog. Mi seref ka evina lubu fia. Ma fia pino ma mek dada londog. I mag sabeng. Ino ma mek dada eski zware crimineel. Dat valt jullie wel aan, jullie VAP'ers. Dat ga ik wel blijven doen. Ik ga jullie aanvallen op weg naar de verkiezingen. Jullie moeten terugkomen op 7 zetels. We willen geen blakkamans bij jullie hebben. De wansanda you hoording. Brasa van Samson. Brasa Afyankoi. Brasa Aluma. Brasa de familie Dijk stil naar lief lang. Brasa ding. Ding in brasa, maar de rest van de blakkasma inblip naar rust. En no sen blakkasma VAP voor contact naar UNO. Misbruik geen zwarte om met ons zwarte te komen praten. If ja ati dat jullie kunnen staan kon. Qua Sunny Point. Qua Texas. Qua Flora. Kono, maar no sen blakkamang. No sen blakkamang kon koru. No so panya de ede. Wo panya de ede. No sen blakkamang. Mensen opgepast. Uno met VAP sen blakkamang kon koru. Spit in de visie. Efficiënt VAP zijn een blakasma of contact aan je tijdens verkiezen. Spari verkoop to spit in asma a blakasma dat visie. Zonder aanzien dat VAP zijn blakasma economie also. Je kan proberen. Era VAP zijn blakama ko in a birti. Dat verraad na mi permetan dat de man klop zijn denken. Dat mo sorry sa mo doen den. Uno accepteer no een blakke man sa VAP is in contact aan uno. Uno accepteer meneer Dijkstil na een meisje, nog de lieflang, nog de Aluma, nog de Afyankoi, nog een kafrientje tapadek, biggie back. Dus van tapadek en verdedig een grondroever. Nou, dat heb je nou nodig. En na puur je verdedigen man, puur. Je verdedigt yogi. Dat is maar taki de effect tak ja dat de en cultuur TV zijn racistisch. Mi brada was hij niet racistisch. Kom no kari mi brada want ja no mi brada. Ino be kan de mi brada tu. En mi no be wan you like mi brada tu. You fa sam so mi no be wan you like mi brada. Mi no be wan you like mi brada mi man. What that say boy? What that say? Typisch. De biggest maf de man is bij de huisslaaf tijdens slaaf toch. Afas je van Samson toch. Je shama maneri toch. Nou zo de biggest maf van man. Zo de biggest maf van man bij de tijdens slavernij. Nou de biggest maf van Samson. Bij Dalai Tiwan Lowe. Nou de biggest maf van Samson. Bij Dalai de wet matak luku. De juke kon Lowe de fotoman. Pour uit Sani. Nou de maf van Samson. Je shama her pululu. Na de biggest man voor Cedric van Samson. Na de biggest man voor Cedric van Samson. Bij Dalla de Wetman. Tesma bij een lowe. In een slavernij. Je ama erfent. Hij heeft het geërfd. Comité 2003. Je ziet dat ama erf a manier dat hij. Ama erfent. Hij is ermee. En dat zo. Mi ben zo a familie van man dat de. De me a huisslaven mentaliteit. De in a familie van man dat hij. Dat if je no family takito dat piki mi dat je volg. Op je bek piki mi wan president je volg samotegi, ja? Na de biggest man voor Cedric van Samson in a slavernij. Bij Dalla de Trablakaman. Tedes ma bij wan lowe. Tedes ma bij wan lowe. Dat de biggest man voor van Samson. Bij wat tegi de wet man tak luku de slaaf dat wan lowe. Ama asan dena man sting. Ama erfen ko heeft het geërfd tot nu toe. Saka you. Saka. Hoe plek je tak ama erfa a huisslaven mentaliteit voor een bigisma fosting. Hoe plek je tak na den bigisma van man dis to. Ben Dalla desma te desma ben wan lowe guabusi. In a slavernij. Na de bigisma van Samson. Ben Dalla. Viswa sani unu. En is je ama abasem manier godoro. Gewoon amai verdedig wan grondroever man. Mino wan bribi. Gewoon amai verdedig yogi. Amai yera mano ja. Disi dat is zo. If kun no. Van Samson mina next na de hun die stani. Ik heb niets met die mensen.
Mina next na nga de Hindustan ni mi isap sa metikap de ma greedy na nga heb suk en je keurig goed tak aan mij roef den gro dat je denkt moko tak bon voor mensen. Laat VAP geen staten op ons afsturen. VAP zijn blakama kono tapu. No mek VAP zijn blakama kono you tapu of kokoryu. Spit verkouten in de visie. Arki me. Want o do chay edego panya bakato. Do chay edego panyere. VAP deno aba atere. Fukonere. Deno aba atif kong. Het is al te laat voor ze. Im luku de mo misbruik want al aantal blakaman bakare. Dat we zijn dat we met den blakaman dat kompot vragen tap. Hey mi man. Want blakaman VAP kan kon kompot vragen tap me jari boy. Ik kan kong. Ik kan kong. Want blakaman voor VAP. Ko bero VAP vragen tap me jari. Hey. Ik sap tak na einde of you adi dat hier. Na einde of you. Na einde of you. Libu met rust. No konkoru. Want na so libi long. Sensa slavernij o abatak romaneri. Disi energie. Wan groep erfen godoro. Hoe de mij konkoru gide man. De man bij koru gide wet man. Nu de mij koru gide Hindustani. Dat wij accepteren. Pot je poot op met jari VAP. Het gaat genadeloos voor jullie hier aflopen. Maar wij kubaka genadeloos. Genadeloos. Op wie Surinamers moeten stemmen, de Surinamers schrijft bepaald. Maar niet op VAP en NPS. We zijn al moe. Partijen die al 80 jaar bestaan, die geen moer hebben hier uitgevoerd. Geen moer hebben ze uitgevoerd. Dat die de man op biggie back in akondre. Dus ik raad jullie aan, niet, ik ga niet tegen zo mijn stem, maar ik ga je wel zeggen om niet te stemmen voor VAP en NPS. Mijn stemadvies is stem niet voor VAP en NPS. Dat is mijn stemadvies. Als je voor NPS stemt, heb je voor VAP gestemd. Laat het duidelijk zijn. Go stem P1. Go stem P1. Lip den tomat na doro. Blaka mananga yume taki. Ik denk Rusland om een box naar de man. Ik denk Rusland om een box naar de man VAP. Want NPS ook zit waar regeren baka met VAP. NPS gaat niet meer tegen baka. Trap gooi naar rotsie baka. Gewoon creëer nieuw front kom baka. Oké, dan creëer een nieuw front. Ga voor NPS stemmen, dan ga je zien. Ga voor NPS stemmen, dan ga je zelf zien dat je nieuw front terugkrijgt op je tafel om te eten. Dan vind jij een nieuw front Godoro. NPS gaat niet werken met de NDP, nog de ABOP. Laat het duidelijk zijn. Anders moeten ze het nu bekendmaken. Maak het nu bekend. Dat ja, dat je bereid bent met NDP samen te werken. Huh? Wie peel? Smana peel. Mina tirta de mina piter man say wakata blaka man baka. Uplek je tak meneer somo harje e wakata den juka baka. Met take ureit. Uplek je sitak meneer somo harjo e wakata den juka baka. Mina luku da man. Maar ze hebben het niet door. Ze hebben het niet door. Ze hebben het niet door. Tak de jape misbruik ding. Ze hebben het niet door. Den juka schrijft niet lees voor tak somo harjo. Want somo harjo zijn rol was al uitgespeeld. Aforkise samsa. Om een zetel de mabi. Wang. Bij alle de Japanese zetel go. VAP. HVB bij de HVB. Ki systema de nog een zetel. Bij de trasten go. VAP. PL in een combinatie de map kolokutak abop safe ding. Want if de no bij gwanga abop. If PL wan bij go. Bloed dood. 0 zetels. 100%. If PL wan bij go in een afgelopen verkiezing. De wan. Bloed dood. Na samit spana dat Bobby give me ding. Maar anybody kan meneer Somoharjo konito. Meneer Somoharjo kom no kara man meneer Somoharjo. Somoharjo konito. Want meneer kari meneer. Meneer kari meneer. Je bent een pedofiele verkrachter meneer kari meneer. Die mag chamgwa rechter. Fuck you. Meneer Somoharjo koni. Meneer Somoharjo lies de man puru. Ama politiek vara moro Brunswijk. Somoharjo koni. Ama koni na politik yara. Vervoerend sting na de sociëteit. Ama koni. Dat Somoharjo sitak en Somoharjo lees voor tak A verkiezing die si. If me no moksi na nga mato. Mo bloeda dood. En werkelijk. Ama fin abop. Ama fin abop. Ama fin abop. Ama gewoon combinatie na abop wanika. Como we na.
bepaalde pressie. Toch ama fen wan zetel. Voor de zetel voor abop. Wan no man af somoharjo. Aksama no. Ome parlementariër ama abi. Wan no mo. Da pede trastem de yan panisi go. Alamala go fiapi. Ano de blakama wan stem gi fiapi. Ome yan panisi tu fakantak de yan panisi. Ap wan zetel ti de ina kondre. Door somoharjo wan. Ome zetel abop abi. 12 of 11. Wan naf somoharjo. De rest na alamala abop. Fa akang tak de yan panisi ap wan zetel no mo ina kondre. Hafi bi no pur zetel. No of de tramang. No pur zetel. No of de yan panis party. No pur zetel. Fa akang tak de yan panisi de vertegenwoordig na nga wan zetel no de. Fa. Pede trawa de. Da fa akang tak meneer somoharjo be pur fi na nga 60 zetel fosi. Des ma belu samang ba. Hu abop go pur wan de daguna watra. Help yourself. Bye bye swai. Ik groet iedereen. Usrip sutiara. Somoharjo la ervaren moro de man. Ama kon moro de man. Ama bari kitak. If mi go leen kop na nga abop. Dan kom ik toch binnen. En is je at luka man. Da man nga wan zetel. De man gama op is esterpost. Die broto somoharjo. No, mi denk. Tu ministerpost ama kisi boy. Ama kis. No. Ama kis sociale zaken. Na die broto somoharjo. Na nga wan zetel to. Tu kan makis tu minister post. Dan gaan we tu chim post. Ama de tevreden. Ina isha me ta kwansani. Ama de fepi. Ama sapta kwa tu ma fen roko. Wa tu ma omes ma fa ma fen roko ama. Nisi wa pina de man so marja ko langa yu. Des ma fa ma mus fen roko. Ama cha ervare moro de man. If mi bede wan blaka ma partij. Nooit ibo man so marja. Nooit ibo wakatap mi baka pur wan sito jena kondre. Mi be make you bloed dood. Gewoon abop kopuria wan de daguna watra. Huh? If abop no redde de to, de accidenten, waar zijn die zetels van die Javanen? Jullie zijn geschoold toch? Uskoro moromi to, dat trep unomali spuru. Uskoro moromi, waar zijn die zetels van die Javanen? Hoe kan het dat die Javanen niet één zetels hebben? Fa! Dat pe ala de stef de mango. Mino kori hafi bi te kwatu stef de man, ma hafi bi no doro wan zetel, ma pe de trastengo. VHP. Want to go NDP, want to go VHP. Dat mine tak de man go NDP. De meeste de Japanese go stem VHP. Unom kos de blakas ma wang. Dat hoe kan het dat die Japanen nu vertegenwoordigd zijn met één zetel? Fa. De Japanese stem gies VHP. Dat is sa. En is je? PLB bloede dood ba. Na gewoon abop go purwa de daguna watra. Pam, de ma fen de wan zetel. En dan wan zetel is je om post de ma te kita. Tu minister post. Dan wat tu ambassadeur post. Wat tu directeur post. Ama de tevreden. Ama sabtak des ma fen roko. Is habito na dat na ma doel. Des ma fen mus fen lanti roko. Dat na somoharjos doel. Somoharjos doel aan voor ontwikkelen kondre. Zij mensen moeten werk vinden bij de overheid. Dat is die man zijn doel. Dus abop. Onblakasma. Want mi no go stem gi abop. Dan kom mi pcha mi stem gi abop gi yan panesi. Mi mars. Ik kaula me go stem gi abop jongen. Ik denk mo go stem gi abop. Dan saptak tem stem gi abop na gi somoharjo mi stem tu. U kan vergeten. Mi ko no dem heb ik itakeng. Mi no ko stem gi you. Fu somoharjo profiteer. Fu mi stem. No man. No. Mine low dati. Mine low dati. Da moro betre mi chami stem gi NDP. Da moro betre mi chami stem gi NDP. NPS. Idam dito. Mi stem NPS na gi VHP stem. If you stem gi abop. Agi somoharjo stem. Na fo somoharjo drai de ma tapu. De man groen gi somoharjo in a politiek. Dus mine stem gi abop. Mine stem gi NPS. Ja, pa iemand takken gewoon naar een braadkant heeft me snuit. Bye, swai. En meneer Fredo. Hij had het met dat desani. Dat we weer bedrijf. Kom. Ik groet iedereen. Ik groet iedereen. Religio asarito. Religio asarito. Asarito religio. Ano asarito religio. Ja, to religio. Somoharjo lai ervaring moro de man. Somoharjo lai ervaring moro de mama de man schrijft no man volk.
Na moro betri go stem gi NDP jong. Ja to, if him go stem gi Abop. I stem gi Somoharjo. Dat broto Somoharjo kon gi bigi taki le fame gi bigi taki no. If I stem NPS, I stem gi VAP. Na dem af jogi kom tak baka you don blaka man nga pingo nga desandati. Me blaka man me baru. Me baru. Me baru blaka man. Me baru. Me baru blaka man. Is van me baru. Is van me baru. Unos tempo deman kotak don blaka man nga pingo nga karuso in parliament nga sitsa do yogi tegi one of them drapeto. Tapi mo for you don blaka man. Uyereta. Uyereta. Dat zijn de jogo stem die NPS, want if je stem die NPS gaat weer met de VAP werken. De man vernederen dat toch weer go op elkaar de man. Mino de eens. Nu na so bigitaki broto samar jegi. Bigitaki. Big talk. Mana unos ref sukeng. Mi be baru. Na New Front. Nu de creëer New Front kom baka. NPS di na regeren ete. Mek NPS no kople awari domo di junu de man de. Je stem niet voor de NPS. Mevrouw Pokiwisi wan longwa NPS. You longwa NPS. Fi pafin ala den kantina. Nanga den scoreboto. Nanga den busbaka. Daarom ben je teruggegaan bij NPS. Want we abaportek ala den roko voor de pano. Waar of niet waar, mevrouw Poki? Waar of niet waar? We abaportek ala den roko tek ne pano drapeta. Jakek, mevrouw Poki, jakek. Jakek. Meli. Jakek. Maar abapartek ala de roko fi pata. En je wilt je vader die jobs weer geven, dus dat we weer in het machtcentrum komen. Maar mars, mevrouw. Ga slapen. Ga lesgeven voor een klas. Je bent een onderwijzeres. Go je les voor klas. Zij kon lullen politiek. We hebben onderwijzeressen nodig. Ga lesgeven. Dat moet je doen. Ga lesgeven, mevrouw Poki. Go knap voor klas. Je bent de onderwijzeres. Toch ook je les. We hebben onderwijzeressen nodig. Waarom ga je kletsen? If we zijn nofiti gaan niet door. Stop. Je bent een vrouw. Maar nee, je truskong is zwerf beb. Beb abop. Abop NPS. If de foto man een rokobu na des mafi. If NPS no begin rokobu na des mafi. Dan waar ga je gaan? Dan waar ga je gaan? Je bent jezelf een politiek dood aan het maken. Maar je zit niet met je kahoege scholenpapier. Toch ben je een tonne. Je bent geschoold, maar je bent een tonne. Want in normaal leesporo dat je bent jezelf voor politiek aan het doodmaken. Dat zelf kan je niet zien. Hé, hoe je poes ik ben weg hoor. Real gio, big up hier, mijn brada. Ga niet voor, mijn barden plakka man. Is van mijn baru. Is van mijn baru. Deze sama kasama. Is van mijn baru, na baka pokuwa waka. Na baka pokuwa waka. Baka pokuwa waka, de sara makanas. I forget di santo ki een sumu de skoro de dorpu fidrape. Tak tanganu ino ma kisamo ni feng. Katone. Je bent een tonne. Je bent een politieke zwerver. Je zwerft van hier naar daar en overal. Je bent naar NPS gegaan. Omdat Abaper al die dingen van je vader heeft genomen. Alla de roko zei pabe do drape. Schoolkantine, schoolbus, scoreboto, alles. Dat ben je, mevrouw Poki. Je bent gewoon een politieke zwerver. Ach, morgen ben je bij go bebbaka. Go krak die bebbaka. Maar nee. Je wil valk spelen. Je wil die Saramakaners wijzen dat je bij die wiswassies van NPS gaat. Je wil hoge Nederlands praten net als die NPS'ers. Je wil perfect Nederlands praten. Ze praten perfect Nederlands, maar toch lukken pa kondre die NPS'ers. Ze praten perfect Nederlands, maar dan heel perfect Nederlands voor de lukken kondre. Nederlands praten voor die NPS'ers nummer 10. Perfect Nederlands praten 100. Maar toch lukken kondre. Lukken kondre. Je wil perfect Nederlands praten, net als die NPS'ers. Nou? Je wil perfect Nederlands praten, net als die NPS'ers, mevrouw Poki. Je wil perfect Nederlands praten. Oké, ga voor je. Time will tell. Ik roep die mensen op om niet voor je te stemmen. Want if je stemt, if je jou allow stem, gi Poki. If je jou allow stem, gi Poki. NPS ogoro kanga VAP baka. De yo kri, tak no, dan moet je betremmen go abop. Amorop te betremmen go stem abop. Amorop, da laat ik ba. Is van mijn bari.
Pot poki heeft geen poten. Pot poki na free. Poki na free. A partij pe poki go drapen. Is de politieke dood. Er zijn Saramakaners voor haar geweest. Meka actie. Samaka bij de fos poki. Ja, RPS. Actie ding. If de mama bereik was aangi Samaka via RPS. Vraag ze. Is je politieke dood. You gonna a partij. Sansumu ala den dorpu. Bakada stuw dan meki. You gonna partij. San bouw den dagu hok. Gides mafio na tapsi. You gonna a partij. San vernietig den dorpu of des man na tapsi. Nou, daar ben je gegaan, mevrouw Poki. Dat wanneer ik praat, dan willen we bedreigen jullie me. Dat bedreigen jullie me. Huh? Jullie bedreigen me. Ik ga niet naar de politie voor jullie. Hij scooter tegen me komt, dat kom aangifte. Doe met hem maar nee. Jullie bedreigen. Dem tak descende we bedreigen me. Maar wees je bak me niet vrede doet. Maar dat me sap tak uno na. Jullie zijn een stelletje poppenblazers, toen me voor gong. Is je politieke dood, Poki? Je bent gegaan naar die partij, san sungu desma baka adi astiu dan meki NPS. Dat de wet man gide ma om mijn money. De efficie de dagu hok sa de man bou desma drapen. De sana makaners meli. Na ik zie desma meli. Na herdi desme kami. Orsi. Daar ga je terug, mevrouw Poki. Dus je gaat naar NPS Sungu. Ala bijna CB dorp voor stuw dan meki. Daar ga je terug. Dat de man bouwt zo dagu hoggi des mafi. Ik denk het niet. Is je politieke dood. NPS is je laatste, is je eindhalte. Na NPS heb je no way out. Na NPS, dan was a pego. Dan waar ga je gaan? Na NPS, waar ga je gaan, mevrouw Poki? Want misap tak NPS no do next gides man tapsi. Ik weet het. Het is al bewezen. De sama kada korde korwere. De mogo bij Osa Miami. De mogo bij Osobaka Miami tapuning. Is van mijn baru. De NPS is ook bij Osobaka na Miami tapuning. Like een voorzitter. Of mevrouw Poki wil ook een huis hebben in Miami. Dan moet je gewoon zeggen. Dan moet je zeggen. Dat je ook een huis wil. Dag mevrouw Helbron. Dat dag groet. Ik groet mevrouw Helbron. Maar ik groet. Is al mooi geweest. Dag mevrouw Jackie Shiashwi. NPS is Poki's eindhalte. Na NPS, no way out. Want ik denk NDP was zo'n politicus zwerver net tapu ete. Ik denk het niet. Dus ga voor je heen. Ga voor je bij je NPS. Ik weet dat het je politieke dood is. Want we voor foto man, nee vertrouw NPS toe. Laat me je duidelijk zeggen, we zijn bang dat NPS met ons stemmen gaat naar de VAP, mevrouw Poki. Wat denk je? Dat de foto mij lauw. Dat denk je, mevrouw Poki. Kan die denken naar de oma of de foto maar oma sabe de fossi. Nu is het dag mevrouw Jackie. Ja man, good night. Ja toch mevrouw Jackie, ja man. Wat denk je mevrouw Poki? Dat wij de foto's maar jij hoe doen, wat jouw stem go NPS. Je kan het vergeten. Mina denk de foto maar de stem go NPS. We weten dat NPS ons stem gaat brengen naar VAP. Dus je kan je snijdviegen dat je weer binnenkomt. Ga lesgeven voor een klas. Je bent onderwijzeres. Hoe mankeer je vrouw? Doe dat. Nee, je wil een politiek zijn. Politiek. Nou, hopelijk is je dat politiek nog fit des, maar dit is mijn troes des schrijf komt. Politiek nog fit toe. Unomashi. Bepaalde gasten van jullie daar. Politiek nog fit toe, boy. Hopelijk is je dat nog. Politiek nog fit man, dit is van vrouw, ja. Maar nee, hij troes des schrijf komt. Unomashi, delik meneer Bouterse. Allemaal wat doen, meneer Bouterse, nanu. Want men volgt, jullie moeten goed volgen, bepaalde politieke leiders. Willen meneer Bouterse nadoen. En hij pas hoe. President, we zien op 1000 baby, one pot ja. Toch aan hij pas jou. Laat me je duidelijk zeggen. Het pas je niet. Meneer Bouterse op 1 baby. Je charisma direct. Je op 1000. Alle de baby je look yang zie jij. Meneer Bouterse op 1 baby.
Je gaat stralen. Heb ik gewoon een baby dus dan gaan meneer Boutersen. Een baby laf naar meneer Boutersen. You en op 1000 baby. Alle de baby drijven sigi. Je bent een slechte man. Ik zeg je, je bent takru. En want baby schrijf drijven sigi. Dat want ik je nou een takru man. Want baby no sap niks voor grond tapu. Maar een baby drijven sigi you. Dan ben je een slecht persoon toch. Je moet eerlijk zijn. Dat wanneer we praten, dan vinden jullie dat de endo racisten zijn. We zijn geen racisten, president. We pakken je aan. Dat doen we met je. We pakken je aan en je vrouw. Dat we doen aan. Mensen, bye bye. Ik ga nu weg. Het is genoeg geweest. Ik groet iedereen. We pakken je aan. En we zijn niet bang om je aan te pakken. Echt niet. Wij zijn niet die bobojantjes van de assemblee. Wij zijn niet die bobojantjes, de bobojantje vakbondsleider. Wij zijn niet die bobojantje activisten. We pakken je aan, leg voor ons pak je aan. Dat doen we, dat dan doen we. Als je het leuk vindt of niet, is precies je fucking zaak. Maar we pakken je aan. En we saptak we tak tapuleti. We tak tapuleti, we pak je aan. Je bent gewoon een toevallige president. President, kom je werken wansan. Kom je werken wansan volgens mij. Mensen, Ivo. Kom werken. Ivo, mensen. Kom werken, man. Die wansan volgens mij. Deze man. Maar ze denken. Kom werken, man. Kom werken. President. Met tegen jongen, gewoon aan mij forceren politiek. A politiek no den yo. Dus if one son no fit me, to me no go in like from the jam. Ja, de man, dat they one post. Me no one post. Want if me have one poster, if me have one post, mo cut your finger. Zolang hij vastland is en mo cut your finger, that make me no one post. Mo de radical, mo de extreme. If je vast one san vlanti, je vinger kotti. Het is niet jouw ding, het is van lanti. President, kom werken, wansani. President, je bent gewoon een toevallige regering. Je bent een toevallige regering. Ja toch? Je bent gewoon een toevallige regering. Zak je zo'n kans. Want een kans heb je gekregen. Een kans. Dus maar doe zo dat no. We hebben iedereen geprobeerd hier in dit land. Laten we nu VAP proberen. Toch? En dat is maar probeer je. En toch min of meer, dat is maar probeer je. Want je hebt 20 zetels. Je wil de 28 hebben, maar je hebt 20 zetels. Ik vind dat maar je een kans. Dat maar je een kans. Vidrija kondre. Maar je hebt het verpest. Voor heel alle de generatie voor VAP zijn kabaka. Laat het duidelijk zijn. Je hebt yogi nanga, yogi afas van you nanga yogi nanga you vrouw. Gedrag usrefi in 3 jaar ja. President, ik verpest denk alle de generatie voor VAP zij kom. Laat het duidelijk zijn. Want mi vind ik kan zeggen je bekis ja nanga 20 zetel. Ik kan zeggen je bekis ja nanga 20 zetel. De afverkiezing zij kom. Dat gewoon afvallig ben tak no man. Mis van jongen. Hoe de elk jongen. Nu komen maar op je pot drapen. Maar toch de man is met kipje moeite zo. Maar je hebt je kans verpest. Een kans, dat is maar betekent naar VAP. Je hebt al die generaties van VAP verpest. Dat heb je gedaan, president. Je denkt je naar je vrouw Wang. Is je meneer Lashman bedoel desandis? Is je meneer Lashman verpest VAP? Meneer Lashman no verpest VAP. Je verpest VAP. Jij. Meneer Ramsarjo no verpest VAP. Meneer Ramsarjo gwelipo een boom partij na baka. Meneer Lashman gwelipo maar je. Je verpest denk alle de man. Zou alle de VAP'ers sabe op ambitief tron president. Je hebt het voor ze verpest. Je hebt het voor ze verpest. Alle de VAP'ers hebben op ambitie want die voor tron president. Deze man heeft jullie carrière of toekomst verpest. Laat het duidelijk zijn. In een bonneti kans. Juist afvallig ben tak. No man, hoe giet dat maar een kans eten man. Zo aan bem de. Zeg de ano deso. Zeg de ano deso.
Juist afvallig ben tak normaal kom ik ook via wan kans ete man. Wins va, lukusa de man do. I verpesting. En is a fei verpesting, president. Ik ken ki den statuut voor staatsolipot juffrouw na roko. No, president no dwasan dat jay na kondre. Huh? Vanaf drape me tak no amanja na so kon teki. Tang een vrouw schreef een potief teki. Je hebt het verpest. Huh? In een bonneti kans. I make-up sa gewoon zo. I verpesting die alle de generatie voor VAP say kong. I pora hersani gi VAP. I pora hersani gi VAP. A hersani por gi VAP. I pora hersani gi VAP. I verpesting. Maar VAP'ers, maar una shit doen. Dat woman en een vrouw verpest alle de generaties voor VAP say kong. Jullie hebben het niet door, jullie VAP'ers. Hebben jullie het door? Dat woman verpest aan haar toekomst voor VAP. Hebben jullie het door, VAP'ers? Hebben jullie het door? O, jullie hebben het niet door. Jullie hebben het niet door. Dat woman en een vrouw. Ik ken je. Hé, ik nog een briefje, jong. En dat zitten jullie. Dus dat klets me niet als ik tot mijn blakke brothers en sisters praat. Klets me niet. Roep me geen racist. Leave me. Ik mag tot ze praten. Als jullie, if uno normaal leer afvallig tak oppassen voor chan, misa leer ding, misa leer misma. Ja, en die staan niet ook al leren dat je moet niet voor chan stemmen, dan ga je dat nooit zeggen. Dus do alamala. Dus do rest hier is ama tak tomorrow beter hun die staan niet pineng, wan blaka man op pineng. Ik dacht, wauw. Wauw. Dus president, ik verpesting hier via P. Die verpesting hier VAP. Maar, de man schrijft nou maar. Hé, mensen, bye, swai. Echt, hè, routonaire, en dan weer scoren papieren, echt. Jullie zijn zo geschoold dan dada. Jullie hebben al die schoolpapieren, FHR, ADEC, hogeschool, en de Harvard University, alle de Wright University wabi. Dan kon hij lezen dit tekenen voor u. Hoe kan dat? VAP, president, ik verpesting die alle de generatie voor VAP zei kon. Nou, je verpesting, ano Lashman, ano Ramsar, you verpesting, you nangai takrumaniri. Van president, ja maar dag 6, dag Jenny Prado, ja maar teki big up drape 6, apart. Sa $6 Latina life boy. Dat is dat met Gwenu jongen 6 man. Amen. 6 best sribi jong. Echt. Mami na tek boy. Teki big up Jenny Prado. Teki big up boy. Die Hard NDP ja. Ja man. Origineel. Dat maakt hij spita faya. Dat is spita toe. Maar mevrouw Jenny Prado. Taki da eigenlijk mesje misref drape. 100. They boss het toch. Dan ben je misref drape tak no. Amma jij leest die kene puru. En de vrouw jij nego drengi de sotu maja. No kan toch. Dus president, die verpesting, die alle de generatie voor VAP zei kon, je verpesting aan ons maar, jij hebt het verpest. Oh, oké dan. Oké dan, zes, ja man, prettig werken, teki big up drapen, ja man, misek, amen, ja man, tranga roko froere, dat tu sabi fe, ja man, big up tapa roko presi drape boy, ja man, van hier uit mesen na big up gidrape, zes, Jenny Prado teki big up drape, ja man, big up zes, ja toch, president, je hebt het verpest voor die VAP'ers, dus... We willen niet meer naar jullie luisteren. We zijn bang voor de VAP'ers. We zijn bang voor de NPS. We zijn bang voor de ABOP met gangster VP. Dat VP kost als journalist. Nou, als journalist zaak, boy. Journalist ben je vergeten, journalist. Dat je meneer Bouterse de hele dag, ik ben val meneer Bouterse aan, jullie journalisten. Nu, ik poer meneer Bouterse. Ik op Chan, nu in een accident vraag Chan, want je bent bang voor Chan. Dan ga je naar die zwakke schakel Brunswijk, dat we vinden man. Want daarmee tak onbeschoft naar het ding, dat de Longwa OAS, Europese Unie, de Amerikaan, mensenrechten, dat is mijn long.
Misrefe bar RBT wa odi. Misrefe bar RBT wa odi. Misrefe bar RBT wa odi tu. Huh? Fipi mi be wen kito de mo feni. Mi be wen Q de mo feni. Itak je gogi presidentschap. Nee, ben de juist nederig. Maar nu je met een journalist lock you. Wij kan met een journalist locky. Huh? Orsi mi brada. Zij sanefo. Boksu. Ja to. Velter, big up. Ja man. Wij kan met de journalist even niet constant zo. De mogen gebruiken zijn die tijdens verkiezing tegen je bakka. De VP tak grof naar de journalist. Europese Unie, OAS, Amerikaanse ambassade, Mensenrechtenorganisatie. En voor president de Melongo, naar een Nederlandse ambassade. Dat de man dat nou op de in den kranten in den kondre. En voor nieder VP ja. Maar VP mi ben wenkie dat je mek de een journalist lucky uit. Tegen gewoon dat ik wil je geen antwoord geven op je vraag, mevrouw of meneer. Klaar. Klaar. Maar de mij lucky uit dat je pikkie grofu. Dat de man je pikkie next dat de mij longwa. De mij longwa Europese Unie. Naar Amerikaanse ambassade. Bye bye, swai. Ik groet iedereen op zo'n shoot net hier. Dat is hier geweest. Doei doei.